Ben jij klaar voor high frequency, high end en high value life en business changing inzichten, tips en tools? Dan is dit de podcast voor jou. Van harte welkom, mijn naam is Lisette Lucas en ik ben high frequency business coach, mentor, succesmedium en intuïtief transformatie hypnotherapeut. Met behulp van de podcast help ik je door de drie fases van mijn transitiesysteem, zodat je krachtig kan transformeren en shiften van fase 1, het energetisch ontwaken, naar fase 2, het blokkades doorbreken en het ontdekken van je missie, naar fase 3, waar je krachtig je soulful boodschap kan uitdragen via je eigen high and soul aligned business. Dus, ben jij klaar om je leven en business te shiften naar de next level van impact, inkomen, vrijheid en energy joy? Dan zou ik zeggen, go for it en geweldig dat je erbij bent. Podcast 149. Master je inner CEO. Het geheim van krachtig energetisch ondernemen. Plus luister naar de verrassing van mijn eigen elite mastermind member. Vraag aan jou, herken je dit? Je bent eigen baas, maar zoekt naar richting en koers. Ontdek in deze podcast mijn CEO-geheim, waarmee je je business en dus ook je leven krachtig shift. Zodat je steady, stabiel, innovatief en met krachtige high-frequency boss vibes je business met gemak runt. De show notes van deze aflevering vind je op www.lisettelucas.com/149 en download helemaal gratis mijn Lisette Lucas app, zowel voor iOS als Android. En daar vind je alle tools, tips, gratis downloads, podcasts en uiteraard de Energy Joy Mastery Academy. Van harte welkom bij podcast 149. Yes, geweldig dat je erbij bent. En luister je vandaag voor het eerst? Te gek je via deze weg en golflengte te ontmoeten. En ben je ook voor het eerst in mijn Energy Joy wereld? Nou, stuur me dan even een DM, want ik hoor heel graag wat jouw wensen en verlangens zijn op energetisch en businessgebied. En luister je weer, dan wil ik zeggen super fijn en dank je wel voor je vertrouwen. Afgelopen week heb ik zoveel mooie, dierbare berichten en reacties mogen ontvangen. De transformatie, groei en doorbraak van mijn studenten van mijn Energy Joy Mastery Academy zijn echt, ja, ik moet eerlijk toegeven, mindblowing. En nee, dit verzin ik dus niet zelf, dit delen ze zelf. Via berichten, mails en ook op social media. En zelfs één van mijn Elite Shift Mastermind members heeft er een podcast over gemaakt. En ik hoorde dat, wat een verrassing was dat. De link naar haar podcast, die zou ik ook zo delen en ik zet het ook in de show notes. Want eerlijk, de tranen van dankbaarheid sprongen in mijn ogen. Wauw, dacht ik toen ik het hoorde. Dit is precies waar ik het voor doe. Bijdragen aan de groei, transformatie en ontwikkeling van een ander. Zodat ook zij kunnen doen wat ze voorbestemd zijn te doen. Hoe prachtig en waardevol is dat? En dit, die podcast van Samira Broer over haar traject in de Elite Shift Mastermind, inspireerde mij dus ook zo krachtig. Dus ik voelde, dit is een prachtig energetisch moment om een podcast te maken over de kracht van het masteren van je inner CEO. Want dit is waar de basis ligt wanneer je ondernemer bent of ondernemer wenst te worden. En om meteen even die naam op te helderen. CEO staat voor, directeur, dat weten we, maar CEO is ook een acroniem voor consistent energetisch ondernemen. En dan dat stukje master je inner CEO. Nou, dit komt allemaal van binnenuit. Vanuit je soul power. Vanuit je soulful zelf. En dit is dus ook exact wat ik je leer zodra je bij mij in een van mijn Energy Joy Mastery programma's stapt. Om weer terug te gaan naar wie je echt bent. En dat bedoel ik echt met een hoofdletter. Voorbij al die lagen van oude patronen en gedateerde overtuigingen. Zodat je volledig vanuit je sterrenstofkracht kan stralen. De frequentie van waaruit je alles kan creëren en manifesteren wat je maar wilt. De ultieme frequentie en energie van overvloed, van oneindige inspiratie en creatie. Dan hoef je dus niet meer door te zoeken, ver te zoeken, buiten jezelf of waar dan ook. Dan is het wie je bent. En wat is nou precies die sterrenstof? Ik kreeg daar ook een vraag over. Nou, het doet me altijd eigenlijk een beetje denken aan die heerlijke Disney-magie, zoals de tovervee van Assepoester of de toverstof van Tinkerbell uit die Peter Pan-films. Heerlijk die speelse en oneindige wereld van magie. Wie houdt er nou niet van? Toch? Maar het komt natuurlijk ergens vandaan. Het komt voort vanuit het feit dat alles energie is.
Dus jij bent ook energie, zowel in je als om je heen. En sterker nog, de energie van je hart en ziel is zo krachtig. Zo krachtig dat je er verbindingen mee kan leggen naar andere energiebronnen. Naar andere zielen en frequenties voorbij tijd, ruimte en afstand. En daarom kan ik ook succesmedium zijn. Omdat ik simpelweg het leggen van die krachtige energetische verbindingen succesvol ben gaan masteren. En dat, precies dat leer ik ook aan iedereen die daarvoor open staat. Want in de basis zijn we allemaal hetzelfde, dus iedereen kan dit leren en iedereen kan dit succesvol leren masteren. Dus die sterrenstofenergie is eigenlijk de magische energie van waaruit jij bent ontstaan al voordat. Ja, al voordat je in je aardse lichaam hier arriveerde op aarde. Je bent altijd in de basis sterrenstof geweest en zal het ook altijd zijn. Maar kan je misschien nu afvragen, als ik dat ben, die sterrenstof, waarom ga ik dan zo ver verwijderd van mijn sterrenstofpotentieel met al die oneindige mogelijkheden van creatie en overvloed? Waarom zie ik dat niet omheen? Nou, simpelweg gezegd, omdat de aardse stof jouw sterrenstof stoffig maakt. Ja, die is leuk, hè? Omdat de aardse stof jouw sterrenstof stoffig maakt. Oftewel, je raakt je stralende glans wat kwijt gedurende je leven door situaties, omstandigheden en gewoon door de aardse conditionering. Is toch eigenlijk raar als je erover nadenkt dat ik jou moet gaan uitleggen waar je vandaan komt, terwijl je alle tools, kompassen en navigatiesystemen gewoon aan boord hebt. Je kan namelijk gewoon zelf afstemmen hierop, nou ja, mits je dus die aardse stoflaag verwijderd hebt. Dan verdwijnt die waas, dan verdwijnt de sluier. En zodra je dit doorhebt, zodra je begrijpt hoe je kan afstoffen, en ik houd helemaal niet van afstoffen en schoonmaken, maar toen ik dit opschonen en afstoffen masterde, veranderde mijn leven en business echt als magisch. Ik kwam in een flow van inspiratie en creatie terecht waarin ik unstoppable ben, waarin ik me echt unstoppable voel. En ja, dat voelt heerlijk. Want dat voelt niet als werken, dat voelt aan als in tune staan met mijn volledig sterrenstofpotentieel, waardoor het zeg maar door me heen stroomt en om me heen swirlt als een vortex van sterrenmagie. En als je trouwens mijn Energy Joy podcast deck hebt of hebt gezien, gebaseerd op de Energy Joy podcast serie, dan zie je dat op de achterkant van alle kaarten ook de sterrenstof met de zielsfrequenties en energetische verbindingen staat. En waarom staat dat op die achterkant? Nou, ooit heb ik dit beeld in een hele diepe meditatie gezien, hoog op energetisch niveau. Toen keek ik naar de aarde en toen zag ik die verbindingen. Het was echt prachtig om te zien. En die verbindingen zijn dus echt zo. Het was echt bizar mooi om dat waar te nemen vanuit, zeg maar, mijn helderziende vermogens. Maar even terug. Waarom is je sterrenstof zo belangrijk in combinatie met het succesvol je inner CEO masteren? Nou, heel simpel. Ik zei al, CEO staat voor consistent energetisch ondernemen. En consistentie leer je masteren door de nieuwe patronen, strategieën en systemen die ik je aanreik in mijn Elite Shift Mastermind. En die je vervolgens kan omarmen en toepassen. Dus dan wordt dat je nieuwe normaal. En wat voedt nou die consistentie en die ondernemerskracht en power? Nou, ook een goede vraag. Juist, dat is de energie en frequentie van jouw sterrenstof. Dus hoe meer jij in je authentieke energetische soul power weet te stappen, hoe krachtiger jij je boodschap met de wereld kan delen, precies zoals het is voorbestemd. En dus nee, niet zo'n kunstje wat je veel ziet om je heen, zoals anderen doen, dat nadoen, Nee, dat werkt namelijk absoluut niet. Misschien op de korte termijn even, maar zeker niet op de lange termijn. Dus ik help jou echt jouw eigen soul-aligned sterrenstofpad te creëren. En zodra je de energie en frequentie van die delen in jezelf omarmt en mastert, dan zal je ook on fire zijn en absoluut unstoppable. En daar help ik je dus met behulp van mijn Master Je Inner CEO traject naartoe. En het eindresultaat, wat kan je verwachten? Nou, dat is dus impact, overvloed, vrijheid en uiteraard energy joy, zowel in je leven als business.
En de manier waarop we het samen krachtig gaan activeren is via het energetische sterrenstoftraject. Want we gaan clearen, deleten, verwijderen alles wat je niet meer dient. We gaan het opschonen, weet je nog? We gaan afstoffen en vervolgens gaan we je sterrenstof weer oppoetsen. We gaan het laten stralen en shinen, zodat jij kan zijn wie je voorbestemd bent te zijn. Zodat je vanuit de consistente energetische frequentie jouw business als een echte high frequency boss kan neerzetten. Met gemak. Hoe klinkt dat? Nou, ik raad je absoluut aan om podcast nummer 39 van Subvision, de podcast, te luisteren. Ik zet de link ook in de show notes. Want dit is de podcast van mijn Elite Shift Mastermind member Samira Broer. En een jaar geleden stapte ze dus in. En nu? Nu deelt ze wat het Mastermind traject met haar en haar business heeft gedaan. Dus mocht je twijfelen of het werkt om krachtig te investeren in jezelf. Nou, Samira en vele anderen zijn absoluut het bewijs dat het werkt. En ja, het lijkt magie, maar uiteindelijk is het gewoon het leren masteren van wat je van nature bent. En dat is energie. Master je energie, dan word je als vanzelf master in het manifesteren van wat je maar wilt en wenst te ontvangen in je leven en business. Dus, nu mijn vraag aan jou. Ben je klaar om ook jouw sterrenstofpotentieel krachtig te activeren en accelereren? Nou, dan is voor je persoonlijke groei, ontwikkeling en transformatie mijn Master Your Inner Medium Academy een absolute aanrader. En dit kan je ook combineren en integreren in je toekomstige of reeds bestaande business. En dit is dankzij de megakrachtige tools en expertises die jij leert masteren. Of is dit voor jou? Ben je klaar om in je business op high-end en high-frequency niveau met sterrenstof goud in de weer te gaan? Dan is mijn exclusieve Elite Shift Mastermind de juiste volgende stap voor jou. Wil je hier meer over weten en wil je weten of je aan de criteria voldoet om toegelaten te worden tot de Elite Shift Mastermind? Klik dan op de link in de show notes voor meer informatie of stuur me gewoon een DM via Insta of Facebook of stuur een e-mailtje naar info@lisettelucas.nl. Zet daarbij CEO of podcast nummer 149 en dan kunnen we daarna verder connecten. En neem nog even dit mee. Het tijdstip en momentum waarin we leven is momenteel fenomenaal krachtig om in te stappen. Dus jouw moment is nu. En nog een extra tip, check deze maand mijn Instagram, lisettelucas.nl, voor mega magische momentum acties. Alsjeblieft, laat je niet door die stoffige oude lagen weerhouden om te stralen vanuit je geboorterecht. Want ik weet, je bent het zo, zo waard. Dus ik zou zeggen, go for it. Dankjewel voor het luisteren. Dankjewel voor je tijd, energie en absoluut jouw enthousiasme. Ik voel het er doorheen. Super dat je erbij was. In de show notes vind je de informatie van deze podcast en de podcast van mijn elite member Samira Broer, die mij absoluut verraste en heel diep raakte en ontroerde. En in de show notes vind je ook de link naar de Energy Joy Mastery Academy. Heel veel liefs en ik hoop je heel snel te zien. Hele dikke knuffel van mij en heel veel succes. Dank je wel voor het luisteren. Mijn naam is Lisette Lucas en nogmaals dank voor je tijd en energie. Nu actie ondernemen in de energie van dit momentum is de stap naar ultieme Energy Joy Mastery. Dus wil je meer? Voel je die bubbly yes van binnen? Ben jij klaar om onder mijn persoonlijke begeleiding en expertise de fases van mijn transitie- en transformatiesysteem te doorlopen, zodat ook jij die energieslurpende middenmoot voorgoed achter je kan laten? Om krachtig op high frequency, high value en high end level vanuit die vrijheid en je soulful zelf te leven, ondernemen en bij te dragen aan de wereld? Omarm dan nu de energie van dit momentum en boek direct een Soul Connectie Call via de link in de show notes. Of stuur me gewoon een DM en ik kijk er enorm naar uit jou te mogen ontmoeten.